Hey. Ja, je had mij gebeld. Komt er straks niet terug wel. Dat is een euro. Dit was 5 cent en dit was 10 cent. Oh, dat is nou. Dat is toch uniek. Juist. Klappen, hè? Roodknappen, slappen, hard. Ja. Wat hebben we hier nog meer? Kom doorrijden als je iets wilt rammelen, want het stelt er niks voor. Je kan nog niet eens een keer kant laten lachen. Hey. Ja. Wij hebben geen balkon. Waar je niet zo hard bent. Maar zijn helemaal niet bang voor het echte leven. Hij wel. Nee. Meestal is bang voor het echte leven. Buitenlaag jou weer wat droog kan schilderen. Ik denk dat het tijd wordt voor een regenoverval. Huh? Maar nou pak ik hem niet meer in. Ja, ja. Kunnen we, jongens? Het past er toch ook. De zwarte ridders. Oh jongens.